Zeg René, krijgen we in Nederland nog een echte winter? Of, Nou, volgens mij wordt het echt barbecue weer. Volgens mij slaan we deze winter over. ja, als we die winter overslaan, hoe zit het dan met carnaval? Want normaal gesproken hoor je daar toch wel barkoud weer bij te hebben. Ja, carnaval die valt dit jaar heel erg laat. Die valt normaal gesproken in februari. En ja, in februari kan het eigenlijk nog wel koud zijn. Maar ik denk dat we dit jaar geen echte wintercarnaval krijgen. Net als, want tijdens carnaval kan het echt koud zijn. Ja. Dat weet ik nog goed van vroeger. Vroeger hadden wij thuis een café met een discotheek. En ja, toen moest ik ook, net als nu weer, eigenlijk altijd werken. Toen stond ik achter de bar of ik draaide platen bij mijn vader. En nu doe ik een hele hoop optredens, maar ik ben er toch bij. En dan gaan we van hot naar her en dat is hartstikke leuk om te doen. Het voordeel van carnaval is, dat begint op sommige plekken al op vrijdag. En dan kun je op woensdag nog een haring happen. Dus dat is vrijdag, zaterdag, zondag, maandag, dinsdag, woensdag, 6 dagen. Carnaval 2014, heb je daar wel een echte carnavalsplaat voor gemaakt? Nee, ik maak eigenlijk geen carnavalsplaten. Die heb ik eigenlijk nog nooit gemaakt. Wel voor andere artiesten, voor de Toffe Peer onder andere. Heb ik toen de plaat Kende jij den die en die. Echt in zijn Brabants dialect. Maar voor mezelf schrijf ik nooit geen carnavalsplaten. Nee. Maar Laat de zon in je hart en Als ik haar zie. En die liedjes, ja, die doen het toch tijdens carnaval toch wel. Ja. En als jij dan met carnaval op het podium staat, hoe ben je dan gekleed? Dan heb ik een hele goede oplossing voor. Want ik ben eigenlijk niet zo van het verkleden. Ik heb zo'n marquise jas, zeg maar. Of wat is het? Een blauwe en een rode. En daar sjouw ik al jaren mee rond. Dat bevalt me zo goed. Dan hoef ik maar uit te doen, een nieuw t-shirtje aan en naar de volgende optreden. Ja. En komt dat omdat je eigenlijk helemaal niet van het carnaval bent? Of omdat je gewoon wat luier bent en denkt van ach, ik vind het wel goed? Nee, ik ben wel voor carnaval. Ik vind het een hartstikke leuk feest. Maar ik ben daarentegen ben ik misschien wel te lui om mijn eigen echt helemaal op te doffen. En dat zou trouwens ook niet goed zijn, want dan zouden mensen me niet kennen. Dan zeggen wie staat daar op het podium. Dus ik moet wel herkenbaar blijven natuurlijk ook.